Dit is ons 5-jarig jubileum. We zijn 5 jaar geleden begonnen. Waar begon het mee? Hij begon met morgen zien we dan alweer. En daarna hebben wij, moet ik even weer denken, links-rechts. Nee, dat was niet Pop aan het dansen. Links-rechts voor terug. De kommer uit de kast. En nou, ja, ik ben moeders mooiste niet. Kom laten poppen maar dansen. Dat was toch eigenlijk de eerste waarbij het echt voor de gebroeders Rossig heel booming werd. Ja, klopt. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. We hebben meegedaan met de carnavalskraker. De minst slechte carnavalsplaat van Nederland. Ja, Giel. En die hebben we gewonnen. Dus, De minste. Ja. De minst slechtste. 's morgens vroeg door Hilversum met z'n allen plastic zak ophalen. En ja, de minst slechte carnavalsplaat van, wat was het? 2011 destijds. Hè? Ja. De carnaval, hoe gaat die voor jullie eruit zien? Ja, we hebben toch wel veel optredens. Dat begint eigenlijk de donderdag voor de carnaval al. Donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, maandag en dinsdag. Ja, daar moeten wij het een beetje van hebben. Hè? Dus, ja, we hebben er zin in. We proberen het een beetje te plannen in de buurt allemaal. Maar het kan zijn dat er afstand tussen zit. Maar daar hebben we ongeveer 4-5 optredens op een dag. En dan, ja, dan hopen we een beetje nog bij stem te zijn op de derde en vierde dag. Dus, maar ja, komt allemaal goed. We gaan het podium op. Ben moeders mooiste. Oké!